Goedemiddag, wij zijn Ali en Ellie en wij zijn in Landgoed Hotel Heerkerberg. Ja. In Markelo. Nou, zoals jullie zien, wij zijn wakker, we zijn gedoucht. Heerlijke douche. Ja, echt een heerlijke douche. Echt een douche. Ja. Nou, echt geweldig. Ja. En we zijn eigenlijk, we staan op het punt om naar het ontbijt te gaan, dus... Zin in. Laten we die kant op gaan. Ja. En we hebben trouwens ook heerlijk geslapen. Een lekker bed. Ja, het koud. Kussen vond ik iets minder. En ik had het een beetje koud. Dus, oké. Vandaag meer kleren. Ja. Ja. Dat ga ik even doen. Dan ga ik even een broek aantrekken. Maar voor de rest, ja, prima. Het zijn hele dunne dekbedjes. Zijn we niet gewend. We hadden altijd 4 seizoenen. Ja. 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 Het is heel dun. Nou ja. Hè? En de caravan is warmer. Daar heb ik het eigenlijk nooit koud. En nu lig ik in een hotel en dan heb ik koud. Dat is toch gek? Ja, dat is wel apart. Ja, ja. Heel vreemd. Nou, je hebt de pas. Dit is de hotelkamerpas. Heerkerberg. En we hadden eigenlijk om 8:30 afgesproken bij het ontbijt. Maar het is nog iets voor 8:30. En we kregen al een berichtje van, zijn jullie zover? Misschien kunnen we dan wat eerder. Ja. Nou, wij zijn zover. Wij zijn zover inderdaad. Dus we gaan die kant op. Lekker ontbijten. Zin in. Ben benieuwd. Daar gaan we dan. Nou, dit is... De deur zit open. De deur zit nog dicht. Nou, dan gaan we even beneden kijken. En misschien zit de rest er ook al. Of ze zijn straks aan het wachten op ons en wij zitten al beneden. Dat kan natuurlijk ook. Nou, we zitten op de 2e etage. Dus we kunnen gewoon lekker met de trap. Het is ook best wel een kleinschalig hotelletje. Dit is de ingang. En ik vind het eigenlijk wel een heel leuk idee. Zo met die vide. En dan die kroonluchter. Nou, gezellig. Toch? Ja. Nou, en dan hier lopen wij naar beneden toe. Daar hebben we de lobby. Daar hebben we gisteravond nog even gezeten trouwens. Want je bent natuurlijk in gezelschap. En ja, je zit in 3 verschillende kamers. Dus je moet dan toch even een beetje een ruimte gaan opzoeken. Waar je dan gezellig even samen kunt zitten. Nou, hebben wij ook de tafeltjes en de stoeltjes bij elkaar gezet in de hotelkamer. Dus op zich... Daar zitten we natuurlijk ook ineens, maar in de lobby is ook wel even gezellig. Ja, dat is gezellig. Ja. Nou, volgens mij is hier het ontbijt. Moeten we wachten op de rest? Nou, loop maar door, dan wachten we aan de tafel toch? Oké, oh, daar heb je zo. Oké, ja. Nou, loop maar door. Dan gaan we eens even kijken wat we allemaal kunnen scoren daar. Oeh, lekkere croissantjes. Nou, het is best wel een uitgebreid ontbijtbuffet. Ja. Croissantjes, broodjes. Wil je een botertje? Ja, lekker. Hier hebben we allerlei soorten beleg. Zoetbeleg, honing, jam. Hier hebben we hagelslag. Ei, gekookt ei. En de thee- en koffiehoek. En achter ons kan ik even niet vastleggen, want er zitten mensen. Maar daar ligt de kaas. Wat doe jij? Een beetje jam maken. Oh ja, ja. Ja, wil je het ook? Ja, doe maar. Aardbei? Ja. Dit is een hotel naar ons hart. Smeerkaas. Er is gewoon smeerkaas. Kijk dan. Lekker hoor. Geniet je nog? Uh-huh. Ja? Oh. Ja, lekker hè? Oh. Lekker ontbijtje. We zijn in het mooie Enschede. En wij zijn onderweg naar de Oude Markt. Want wij gaan een city game spelen. Ja, en dat hebben we gekocht op Social Deal. We zijn helemaal into the Social Deal. Ja. En dat spelen we op een telefoon. Ik weet nog niet helemaal goed wat de bedoeling is, maar we volgen de app en ja, lijkt mij wel leuk. Het duurt ongeveer 2 uur, maar je kan het zelf bepalen. De tijd, de dag, hoe lang je erover doet. Als je tussendoor even een winkeltje in wil, dan kan dat. Dus, nou, ik vind het is een mooie manier om een stad te verkennen. Ja. Wij spelen nu in Enschede, maar je kan het volgens mij in elke stad spelen. Ja, je kan heel veel steden het wel doen, ja. Maar niet elke stad. Nee, inderdaad.
Maar we gaan Enschede op deze manier verkennen. Nou, we beginnen sowieso met een winkel. Maar het is de bedoeling dat wij straks die kant oplopen naar de Oude Markt. En dat is dan tegelijkertijd het startpunt. Ja. En daar begint dan ook tevens het spel natuurlijk. Het was eigenlijk een spel voor 5 personen, maar we zijn met z'n 6, maar dat maakt ons niet uit. Nee, maar ik bedoel, zo nauw komt dat niet, toch? Nee, ik denk het ook niet. Maar we zijn hier eigenlijk nog nooit geweest. Nee. Dus het is compleet nieuw. Ja, Enschede. Dat vind ik ook wel leuk. Ja, het is wel echt een stad die wij eigenlijk helemaal niet kennen. Stel, je gaat naar Zwolle toe. Dat kennen we natuurlijk al een beetje. Ja. Maar ik denk dat je wel de ins en outs hier gaat leren, zeg maar, die je normaal niet zou komen te weten. Als je gewoon zelf er een wandelt. Ja, je moet volgens mij ergens foto's van maken en dan kijkt die app of het goed is. Zoiets dacht ik te hebben gelezen. Maar we gaan het zien. We gaan het zien, ja. En we staan daar geparkeerd bij de Decathlon. Ik denk dat we sowieso wel even een dagje door Enschede gaan hobbelen. Ja. Nou ja, leuk. Het is nu nog even droog. Ja. Vanmiddag gaat het regenen. Dus we hebben de pluutjes mee. Parapluutjes mee. En wat ziet je haar mooi. Ja. Nou ja, Willianne, die is ook mee. En die heeft leuk mijn haar gekruld. Ja, maar het zakt er op zich wel snel uit of zo. Ja, maar ik heb er geen haarlak in gedaan. En het hoefde ook niet zo krullerig van mij. Dus oké. Vond ik wel leuk dat het er een beetje uitzakte. Ja. Nou, het ziet er leuk uit. Dank je. Nou, zullen we ook even naar binnen dan? Ja. Ons laboratorium ontwikkelen we formules. Het spel is begonnen. Sommige beschouwen we te krachtig. Daarom bewaren we deze in een onbreekbare kluis. Tenminste, dat dachten we. We zijn op de Oude Markt. En we moesten dus op zoek naar de grote kerk. Nou, die hebben we gevonden. En we kregen een opdracht via de app dat we een foto moesten maken van de grote kerk. En dan van de helft. Dus dat hebben we net gedaan. En toen kregen we ook nog een vraag. Was een vraag over ongedierte of zo. Geen idee. Ze proberen er natuurlijk ook een beetje een leuke touch aan te geven. Dus het is wel echt op een speelse manier. Dus die vraag hebben we ook beantwoord. En nu moeten we weer op zoek naar iets anders in Enschede. Maar ik zeg net tegen de rest van de club. Het is echt wel een hele gezellige stad. Kijk even, gewoon op dit plein. Het zijn gewoon alleen maar restaurantjes en terrasjes. Gewoon cafeetjes. Gewoon hartstikke leuk dit. Het verbaast me echt hoe gezellig het in Enschede is. Het is natuurlijk nu wel een beetje rustig. Want het is een doordeweekse dag. En het is ochtend. Het is 12 uur. Dus ja, er is bijna niemand. Maar ik denk als je bijvoorbeeld op donderdag of vrijdag komt. Dat gewoon echt wel. En het is ook nog lekker weer. Dat gewoon al deze terrasjes lekker vol zitten. En gewoon een en al gezelligheid in Twente. We zijn inmiddels gestopt met het spel. We zijn gaan winkelen. Het spel was veel te moeilijk. Moeilijke vraag ook. Ja. Ja. Nou, op zich leuk opgezet. Maar We zijn toch overgestapt op een winkelen. En we zijn lekker geslaagd. We hebben al flink wat gescoord. Dus we gaan nu even wat eten bij de Bakker Bart. En dan hebben wij weer voldoende energie om verder te winkelen. Deze trip draait vooral om nieuwe kleren en schoenen. Wij gaan even lekker een koffietje doen beneden in de lobby. Of in het restaurant, geen idee. Mijn moeder en mijn zus die zijn daar al. Dus wij gaan die kant op. Nou, we zijn uitgewinkeld. Ik kan geen winkel meer zien. Hoe heb jij dat? Ik ben ook wel even uitgewinkeld, maar ik ben wel lekker geslaagd. Ja, ik heb Aal heeft nieuwe sneakers. Ik heb een trui. Ja, en ik heb een leuk pak. Een joggingpak. Ja, dat laten we zo even zien. Ja, we gaan zo even laten zien wat we allemaal gekocht hebben. En nu gaan we even een koffietje doen. We gaan even gluren bij de buren, nummer 28. Joejoe. Is er iemand thuis? De room service staat aan de deur bij ons. Gaan we borrelen? Ja. Oh, hebben we kaas? Kruidenkaas. Hebben jullie dit op de markt gekocht? Olijf en tomaat. Oh, lekker. En wat is dit? Pistachenoten. Wat lekker. Mmm. Hier hebben we ook nog nootjes.
Notenmix. Nou, wat hebben jullie lekkere inkopen gedaan? En we gaan weer naar beneden. Wat is dit een eentonige vlog. Naar boven, naar beneden. Eten. Ja, het lijkt wel een soort all-in hotel of zo. Ja, dat is het. Ja, nou, we gaan eten, we gaan dineren. Vier gangen diner. Dus laat me weer verrassen. Huh? Zin in. We gaan van eten naar eten. Wij beginnen met een gamba tartaar met een wakame lumpia. En een lekkere rode wijn. Dat is lekker. Echt heerlijk. Ja? Ja. Nou, eet smakelijk. Uiensoep. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Is smakelijk. Lekker. Het hoofdgerecht. Sucade. Met een sperzieboontje. Met rode wijnsaus. Het is rode wijnsaus. Werkelijk waar een plaatje. Nou, ik hoop dat het lekker is. Ziet er goed uit. Vast wel. Oreo parfum. Lekker. Moeilijk woord. Ja, eet smakelijk. Nou, wij zijn uitgegeten en wij lopen naar boven. Maar ik zei net tegen de serveerster, ik zit zo vol als een ei. Want ze zegt, kan ik nog wel iets voor jullie betekenen? Maar ik zeg, ik zit als een ei. Maar dat kennen ze hier dus niet. Dat is dus een Urker uitspraak. Maar sta jij nou debiel om me noemen? Ik zou je laten schrikken. Maar ben je ook een ei? Ik ben altijd een ei. Een blij ei. Een blij ei is zij. Nou, ik ga even liggen en strekken. Ik ga even strekken. Het is 8:00 en we zijn tonnetje rond. Negen. Ja, dat noem ik niet meer. Ik ook. Vijf. Oké, wie heeft er gewonnen? Joko. Met 95 Wix. Punten. Ik heb 100 en Joko 117. Woe! Nee, weer niet gewonnen. Gisteren had Joko ook al gewonnen. Ja. Nou, we gaan naar bed. Het is misschien wel handiger. Ja. Nou, hebben jullie een borrel te veel gehad? Foei, foei. Nou oké, het meubilair komt midden in de nacht weer terug. Alle 60-plussers slapen al. Drie stoelen? Ja, voor bij de bureau. Oh ja. Hoppakee. Ja, de groep weer beneden. Ja. Doei. Doei. Nou, vanavond. Ik heb jullie natuurlijk iets beloofd. En dat ga ik eventjes laten zien. Ik heb natuurlijk geshopt, of wij hebben geshopt. En ik ben lekker geslaagd. Ik heb namelijk nieuwe sneakers gekocht. En dat zijn deze. Nou, echt super blij mee. Ik denk dat ik ze morgen ook even aan ga trekken natuurlijk. Best wel een leuk kleurtje, al zeg ik het zelf. Nou, dan heb ik ook nog een hele leuke trui gescoord. Wil jij die even laten zien, Nel? Ook een leuke kleur. Nice. Die trek ik morgen ook aan. En ik heb nog iets gevonden in de winkel. Oh, meerdere dingen zelfs. Een nieuw shirt. Nou, superleuk toch, voor in de zomer. En een spijkerbroek. Nou, ik heb gewoon een heel nieuw kledingsetje. Kijk even hoe leuk. Misschien wel. Nee, ik denk het niet. Ik denk dat die iets te kort is voor jou. Okay. Nou, leuk hè? Ja, maar ik heb ook nog wat.
Heb jij ook iets gekocht? Oh ja, ja tuurlijk. Ja, dit is ook een leuk pakkie. Een broekje. Leuke broek. En een bijpassend shirt. Nice. Nou, dit is echt een lekker pakkie. Ja, een lekker pakkie. Joh. En we hebben ook nog iets van Rituals gekocht. Oh ja, deze natuurlijk. Voor in de nieuwe keuken. Deze. Deze is zo lekker. En hoe noem je dit? Voor in dat... Ja, dit is een geurflacon. Voor in dat ding. Ja, die hebben we thuis staan. Maar dat is een geurflacon en dat moet je dan weer ergens in plaatsen. Dus dat hebben we ook gekocht. En deze kregen we er gratis bij. Van de Rituals. Ja, gezellig. Nou, superleuk toch? Was dit het? Ja, dit was hem. Nou, zullen wij gaan slapen? Wij gaan in bed. Ja. Nou, ik zeg toedeledokie en tot morgen. Goedemorgen. Wij zijn weer fris en fruitig. En het is een prachtige dag. Tenminste, het begint een klein beetje op te klaren. Nou, de lucht wordt blauw. Ja. Ja. Het zonnetje gaat schijnen vandaag. En wij hebben net even onze koffers en spulletjes in de auto gelegd. En we gaan uitchecken. Maar we gaan er nog even een leuke laatste dag van maken. Want wij gaan fietsen. Wij hebben een elektrische fiets gehuurd. 6 stuks. En ze staan hier al klaar. Ze staan gewoon klaar om weg te rijden. Met fietstas. Met fietstas, inderdaad. En nou ja, dan gaan we een mooie fietsroute maken. Tenminste, ik hoop dat het een mooie fietsroute is. Het is 42 kilometer rechtdal reizen. Dit zijn de knooppuntjes. Maar voordat wij gaan fietsen, gaan we eerst even in de lobby zitten en wachten op de rest. En dit zijn ze. Dit zijn onze fietsen voor vandaag. Nou, ze zien er top uit. Vanochtend werden we wakker en toen keken we naar buiten en toen zagen we deze fiets al staan. Ze staan gewoon al vanaf 7 uur staan ze al klaar. Oh, er is ook een beschrijving bij, of niet? Hier is ook een rondje. Oh. Maar er zijn andere. Oké, nou ja, wij kiezen voor de 42 kilometer. We dachten, nou, dat is op zich wel een mooi aantal, mooie afstand voor, ja, en dan komen voor een elektrische fiets. Dan komen we gezellig door reizen. Reizen. Nou, hier staan er 4 en daar staan er ook nog 2. Dus ja, we kunnen straks opstappen en wegwezen, ja. Wegfietsen. Ja. En dan was dit ook ons verblijf in Heerekerberg. Ja, nou, we hebben het heerlijk gehad. Ja, hè? Was echt geweldig. Ja, het was een heerlijk hotel. Ja, het is echt een aanrader. Het is goed verzorgd. De mensen zijn vriendelijk. Ja. Behulpzaam. Lekker ontbijt, lekker eten. Ja. Echt gewoon een hele goede prijsverhouding. Nou, niet normaal. Ja, het kan was, eigenlijk niet uit. Nee, het was eigenlijk te goedkoop voor wat we gehad hebben. Maar ja, het was gewoon een heel mooi hotelletje. Nou, we gaan richting de lobby. Ja. En dan gaan we even wachten, want de rest zit volgens mij nog aan het inpakken en zo. Dus we gaan nog even zitten hier. En we zijn begonnen! Lekker dit, een elektrische fiets. Heerlijk. Ik hoef bijna niks te doen, joh. Nee, je hoeft daar bijna niet te trappen. Nee. Als ik naar de volgende keer op fietsvakantie ga, dan neem ik ook een elektrische fiets mee. Nou. Nou, leuk dit. Nou, we zijn echt net begonnen. We fietsen net weg bij het hotel, dus op naar reizen. Knooppunt 27. Ja, ik heb mijn zonnebrilletje opgezet. Ja, de zon komt door. Ja, het wordt een prachtige dag. Leuk dit. Ja. Even lekker actief. We hebben natuurlijk ook best wel veel gewinkeld de afgelopen dagen. En nu is het eigenlijk op tijd om gewoon even te bewegen. En even buiten te zijn. Ja, gewoon lekker even die wind te voelen en de zon. Nou, was er gisteren natuurlijk ook iets minder qua weer. Dus wat dat betreft hebben we wel een lekkere dag uitgezocht. Nou, fietsen. Ja, we op Eco. Ja. We hebben best wel de snelheid te pakken nu. Als we in dit tempo doorgaan, dan zijn we met 2 uur terug. Ja, dan zijn we zo weer thuis. Ja, nee, we gaan ondertussen onderweg natuurlijk ook even stoppen. Even lunchen, even drinken. Even koffietje. Komt hartstikke goed.
zitten nu in het buitengebied van Enten. We zijn net even in Enten geweest bij een modewinkel, Roetgerink. Of Roetgerink, een van de twee. Superleuk, maar we gaan nu weer even verder fietsen. We gaan richting Rijssen. En in Rijssen gaan we lekker lunzen. Gearriveerd in Rijssen, in het mooie Rijssen. En we zijn eventjes op zoek naar een restaurantje, zodat we even wat kunnen lunchen. En we zijn ongeveer op de helft van de route, want we zijn bij knooppunt 89. Dus precies op de helft. 42 kilometer, dus ik denk dat we nog ongeveer 20, 21 kilometer moeten fietsen. Maar het is nog steeds lekker weer, het zonnetje schijnt nog steeds. Dus heerlijk weer om een fietstocht te maken. Maar ik moet wel zeggen, ik heb nu wel een beetje trek. Dus we gaan even wat lekkers opzoeken. En een zere bips? Ja, heb je zadelpijn? Een beetje wel. Ja? Nou, als je dat nu al hebt. Stel, we gaan ooit nog een keer op fietsvakantie. Ja, maar dan heb je een broekje aan. Oh ja, ja, dat is waar. Daar zit altijd ja. Verschil. Daar heb je gelijk in. Nou, ik vind de reis op zich wel gezellig. Leuk. Ja. Volgens mij ben ik hier voor het eerst. Ja, we zijn hier volgens mij nog nooit geweest. Sowieso niet tijdens een vlog. Maar ik weet eigenlijk niet of wij hier al eens geweest zijn. Volgens mij niet, nee. We zijn wel een keer in Holte geweest. Daar ligt hij volgens mij dichtbij, als ik het goed heb. Of ik zit er nu echt compleet naast. Dat bakkertje. Zit ik er echt compleet naast of niet? Vlakbij. Ja? Ja. Oké. Okay. Nou, de rest van de gang loopt daar. Nou, die hebben het ook nog naar hun zin, dus het is echt wel een geslaagde dag tot nu toe. We gaan even de ethos in. Nou, leuk hier. Een leuk centrum. We hebben een leuk tentje gevonden, de stadsboerderij. Kijk, dit is echt wel typisch Twents. Deze geveltjes. Nou, ben benieuwd of er ook lekker eten wordt geserveerd. Waarschijnlijk wel. Het is lekker druk. Kraagvoer. Een lekkere uitsmijter met kaas. En jij hebt broodje pittige kip. Ja. Oh, ziet er goed uit. Ziet er zo lekker uit. En ik vind dit ook gewoon, nou, best wel veel. Maar ik heb er wel zin in. Dus dit komt helemaal op. Ziet er echt goed uit. Nou, eet smakelijk, Nel. We zijn weer terug bij het hotel, tenminste bijna. Nog een paar honderd meter en dan hebben wij iets van 45 kilometer gefietst. Nou, lekker! Lekker bezig! Ja. Lekker gezond! Ja. Ik krijg er ook best wel veel energie van, moet ik zeggen. Ja. Ik vind het lekker. En ik krijg steeds een flashback naar onze fietsvakantie. Dus dat is ook positief. Nou, we dat vonden het ook gezellig. Ja. We vonden net een mooi fietstocht, lekker afwisselend. Weilanden, dorpjes. Centrum. Ja, langs boerderijtjes. Ja, dat is echt leuk. En mooi. Genoeg eten, tentjes. Ja. Eten. Ja. En deze provincie verrast me ook enorm. Dus waarschijnlijk gaan we er vast nog wel eens naartoe met onze caravan. En voor nu zit het er bijna op. We gaan nog even een bakkie doen, een koffietje in het hotel. En dan eindigen we onze trip. Dus zullen we de vlog ook afsluiten? Ja, we gaan de vlog afsluiten. Ja. We willen jullie bedanken voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je het leuk vond. En vergeet niet te abonneren op ons kanaal. En we zien jullie bij de volgende vlog. In ons eitje natuurlijk. Ja. Doei doei!